problemática de energía te pide para nos concentrar nos pensamiento y enfoque riba forma ng novo de energía sostenible. Un isla chiquito con 30 megawatt de capacidad instalada produce para energía de viento. 30 megawatt instalada de aproximadamente 100 megawatt de demanda de entera isla. Un isla chiquito con ambición de expandir esa aquí a 60 megawatt de capacidad instalada a través de un de dos parques de turbina de viento. Añadina ese algo más que 3 megawatt adicional, resultado de un parque de energía solar na aeropuerto. Ta punto nan relevante riba e ruta para un Aruba sostenible para 2020, que cada día tiene más apoyo na mundo. Dat duurzaam is niet minder. Het is anders en veel leuker. Dat is heel belangrijk. De antes astronauta holandés y ahora profesor de física, Wibbo Ockels, na januari passado llega a Aruba na bordo de boto Ecolution. Ela sale de Scheveningen en un viaje que dura 76 días. Para el boto aquí por funcionar en todo aspecto posible, ta aplicar la técnica más innovativa de energía sostenible. Navegando ta producir energía eléctrica usando viento y ta almacenar esa aquí para uso de forma eficiente. Primer minister Mike Eamon ta reconoce en el cruce transatlántico de Ecolution la visión de llegar a un Aruba 100% sostenible dentro de próximos 10 años. Así también ella expresa na Ecolution y su tripulación na llegada. En die lied heeft het over een anker die in de bodem van onze vastberadenheid, in de bodem van onze hechte geloof en in de sterke rots van onze toestemming om op deze aarde te mogen leven van onze lieve Heer. In die sterke bodem hebben wij een anker die moeilijke tijden, die orkanen, sterke winden, tegenwinden kan overkomen. En ik denk dat Ecolution, zoals Javier dat heel mooi zo net heeft uitgedrukt, dat heel duidelijk heeft bewezen. In die feit, in die volharding zit ook de toekomst van Aruba. Bedankt dat jullie dat op zo'n duidelijke wijze hebben bewezen. Junto con arquitecto naval, professor Ockels da co-diseñador de boto Ecolution. E por identificar su mes con el pensamiento ambicioso del primer ministro Mike Eamon para lo que está un futuro desarrollo sostenible. Un concepto hobby amplio con al final een beneficio económico inevitable. Nou, ik denk dat het heel belangrijk is dat je duurzaam ziet los van de politiek. En dat je het basisbegrip begrijpt dat duurzaam is gewoon heel simpel zorgen voor de toekomst. Zorgen dat de toekomst minstens net zo mooi is als nu, liefst beter. En dat geldt natuurlijk voor energie. We kunnen in de toekomst geen fossiele brandstof gebruiken. Maar dat geldt ook voor sociale voorzieningen, voor de zorg, voor de medische voorzieningen, voor de manier waarop de mensen met elkaar omgaan. Het geldt ook voor de waardes. Als je mooie waardes hebt op je eiland, mooie gebouwen, ook allemaal duurzaam. Het gaat eigenlijk om bijna alles. En dat vergeet men wel vaker. Dus het wordt vaak gepolariseerd, maar het is een heel breed begrip. En wat ik dan heel erg waardeer van de ambitie van deze regering, is dat ze zeggen van ja, als wij op Aruba specifiek het eiland duurzaam maken, dan komen er ook in de toekomst toeristen, want dan zijn we namelijk het mooiste eiland. Met de fijnste mensen, met de mooiste vorm van energie, met de beste manier van transport en noem maar op. En dat is natuurlijk voor Aruba ontzettend belangrijk, dat in de toekomst ook de toerist blijft komen. Junto con professor Ockels como parte de la tripulación de Ecolution, Javier Santiago, un graduado en electrotecnia y especializando para hacer su maestría en Electrical Power Engineering. Su interés y pasión para energía alternativa y aplicación de ESAKI está evidente, ahora nos corda su papel en diseño de auto solar Nuna 6. Después de más que 2 lunas ribalamá de un viaje transatlántico, él ha hopi experiencia y ha enriquecido su conocimiento. ESAKI está compartido con Aruba como parte de su visión. Mescos com no começamento de viaje e Aruba mesa começando com viaje para Green. Bota hopi excited. Bosaku tem hopi problema on the way, pero você se queda the big picture. Vamos assim, né? E para nós, a Ecolution, vai Aruba, nós permitir conosco vai Aruba
e nos dá se toekomst que está possível para chegar a Aruba. Dus nós temos hope ups and downs, mas mesmo assim, né? No começamento nós temos problema e nós chegamos à Inglaterra, nós estamos na Inglaterra, bota down um rato, bota vai dormir, depois mais bota lanta, tem energia, bota decidir se não vai trabalhar, até que o problema está resolver. E mesmo coisa com a Aruba, tem Aruba tem auto, nós somos afhankelijk de gás, pero ala fim nós queremos full alternative. On the way, nós temos hope problema que nós resolver e nós temos expertos aqui na Aruba, ou na Holanda, ou outro caminho, pero nós mas queremos a big picture, que nós queremos alternativo, que está melhor para Aruba, a mim também está melhor para Aruba e melhor para o futuro também. Então pensei, me quer dizer que já, potata moeilijk te viajar. Pero minhas coisas que viajar, bota baile em tormenta, bota olhar na alta assim, né? Pero se você einmal sabe, ele sabe que está possível, e você não tem ainda, pero a experience que está full on downside e para survive sei, depois você sabe que você survive tudo. Estava viaje de hope coragem. Para não obstante o tamanho e condição representativo de Boto Ecolution, riba o viaje transatlântico a topa la mais grande. No começamento nós topa maquete de storm, vento de 35 knots. Maquete de storm, pero me toda basta, mas aquela maco uma grande assim, né? Desde me rolou. Ok, pero me toda aquele capitão, porque o capitão me também referência, não? E o capitão tem hope e experiência, e o capitão também é toda full suave, toda maneira não que dá nada, ok, se não nada, então vai relax, não vai espantar mim mesmo. E primeiro storm vai, depois outro storm maduro, 50 knots de vento, olha alto, depois eu vou querer o capitão mané, não siga vai, não worry. Ok, siga vai. Depois de 3 storms de 65 knots de vento. Ou assim, ok, o capitão me se vai espantar. Mas ainda não, ela me diz, vai, relax. E nós passa do DJ, bota a hora na alto, mas 8, 10 metros, né? Pero ainda, o boto tá bom desenhar. E dus, bota confiar completamente. Bota o axi que é natureza por assim. E por assim, tá basta mais para o axi com e bota roupa bruto, pero não se survive, não se passa do DJ. E feijão, também você, se você vai ver, mas tu gosta, mas chicken feed, mas isso assim, né? Op zich, als schip, als romp, als vorm, helemaal fantastisch. De meest zware stormen zijn helemaal goed doorgegaan. Het schip blijft zich goed gedragen, is veilig. Het zeilsysteem is super. We hebben met heel weinig wind toch vrij snel kunnen varen. En natuurlijk met veel wind gaan we helemaal hard. Het was wel de maiden trip. En daarom hebben we in het begin wat kinderziektes gehad. En daardoor zijn we in het begin opgehouden. In Engeland, in Frankrijk, in Portugal. Maar de echte overtocht, super. We hebben heel veel wind gehad. Tot aan windkracht 10 toe. Primeiro-ministro Mike Eman arreta Wibo Ockels para assistir em acelerar a missão de sustentabilidade na Aruba. Arreta justamente o ta compreender que ora papia de desenvolvimento sustentável ta simplesmente papia de percurar para o futuro. E ta compreender que ora papia de desenvolvimento perdurável ta papia de satisfazer a necessidade de geração de água sem comprometer nos futuro. Tanto primeiro-ministro Eman como Wibo Ockels ta compreender que conceptualmente mestre tem em conta que o respeito na direito de gente, bem-estar social e conservação ecológico. Retornando nota estranho da vida de Wibo Ockels, depois de viagem especial com o transbordador Challenger. Agora quizás comparação com o desafio para Aruba 100% sustentável na 2020. Het is een enorme uitdaging, het is echt een enorme ambitie.
Ik heb ook tegen de minister-president gezegd, om zo'n ambitie te realiseren heb je misschien wel een mission control nodig. Want ik denk in termen van countdown tot 2020. En dan moet je telkens weten wat er gebeurd moet om uiteindelijk precies je doel te bereiken. Ik heb wel gezien dat de regering heel veel hulp krijgt van de Carbon War Room, van TNO, van Ernst & Young. Maar uiteindelijk is het heel belangrijk, denk ik, dat de Arubanen het zelf gaan doen. En daar wil ik heel graag bij helpen, ze motiveren, met ideeën komen. En een van mijn ideeën is natuurlijk Happy Energy, want ik wil het eiland heel veel plezier laten beleven van duurzaam. Professor Ockels estava invitado a para a Green Conference Aruba. Na ocasião aqui caba, ela hace referência na lo que ela chama Happy Energy. Cultura gente que escolhe para desenvolvimento sustentável lota mais feliz. Pero de com? Nou, omdat ik heb zelf ervaren, en ik ken heel veel collega's van mij, dat als je één keer begint met de missie duurzaam, dan ben je ook zelf meer energiek. Je hebt menselijke energie, je bent enthousiast, je verhaal is goed. Het is makkelijk om met dit verhaal gratis een biertje te krijgen. Het is een verhaal waarbij je gewoon altijd je goed thuis voelt. En Happy Energy is wordt een soort icoon voor dat gevoel wat je hebt. Ik gun het iedereen. Iedereen die voor duurzaam kiest, die wordt een beetje gelukkiger. En dat icoon op zich, dat heb ik ook nog hier op mijn arm. Dus dit is het icoon van Happy Energy. En ik zou het fantastisch vinden als in 2020 de Arubanen allemaal zo'n tatoeage hebben. En zeggen van, ik weet wat Happy Energy is, want wij zijn duurzaam en wij zijn een stukje gelukkiger. Llega a Aruba 100% sostenible na 2020 por zona hopi ambicioso, pero Mr. admite que nota un trayecto imposible, especialmente si considera a guia y confianza de capitán na manera probe minister Mike Eamon, Wibo Ockels y Javier Santiago, que lo sigue mostra e caminda pacana. Está ambicioso, sai sim, pero tem hopi exemplo que vou por mim na mundo, mas coisas eu sabia que na nota que gênero vai riba luna e não sei se na dune 10 anos e na loga tem 8 anos, vamos ver assim, né? Mas a gente não loque que nos procure com auto elétrico na Austrália riba mais que 45 km/h, mas não sei. Maar het is een uitdaging, het is doel, maar het is possible, vamos ver assim, né? E nos meses vai per. Tem outros challenges, mas se você quer energie, se vai, bolo loco. Het is heel simpel. Mita stima Aruba. Vertrouw me maar. Op deze weg wordt Aruba alleen maar mooier voor iedereen, voor alle Arubanen.